trouw. Ik loop spontaan te fluiten als een barokke merel. En niemand hoeft te zeggen dat een wonder is geschied. En ik zie om mij heen nog steeds van alles, ook verdriet. Ik was in het gezelschap van de mooiste in mijn wereld. Geen afspraken, geen titels, geen illusies van belofte. Het gebruik van het bezitterig voornaamwoord is grammaticaal verkeerd. Het lijkt alsof ik jarenlang voor haar heb doorgeleerd. Ik ontmoette haar en voelde, maar dacht niet dat ik bofte. Wanneer ze komt is vreugde, wanneer ze gaat is smart. En dat heeft niets te maken met lopen, rijden, varen. Of hoeveel houdingen zij aanneemt tegelijkertijd. Gedachtenkronkels leiden hier slechts tot onzekerheid. Open ogen, open oren brengen tot bedaren. Ik ben slechts trouw verschuldigd aan de liefde in mijn hart.